Goedenavond en welkom bij het Boppenslagcafé. Joen Heendal beschikbaar voor skietsruchters. Aan tafel Erwin Seinstra, krijgt waarom uit Basel. Sjoukje de Jong, een van de peer vrouwelijke skietsruchters. En Minne Modderman, oud skietsruchter en ook begeleider. Ah, meneeren, je snapt het al. Als je toen skietsruchters hebben, dan zitten er in het publiek skietsruchters. En aanstikken beteert mij Arne Achtjen. Hij is skietsruchter in het amateurvoetbal en heeft het net altijd lieke makkelijk. Maar de eerste gast aan tafel is Erwin Seinstra. Kom aan tafel, Erwin. Erwin Seinstra is een Leeuwarder, maar trouwt met een keerster en verhuist naar Dorriep. De Riepster is eerst en vooral assistent-controller bij Niveau Noord, maar zijn ambities liggen bij het vlaggen. Dat vlaggen dat doet er nou sinds 6 jaar. Daarvoor is hij skietsruchter. Hij fluit 36 wedstrijden in de Jupiler League, vol liekels meer. En het plakje in de vakkamer van zijn mentor Minne Monneman en neemt onnauta een goed besluit. Erwin wordt assistent skietsruchter. Nou, zo luistert toch net bij Erwin, nee. Nou dan? Nee, gelukkig heb ik er staan nog nooit bij lang. Nee, de beskrek waarom uit Basel, de wedstrijd Basel-Manchester United. Hoe ging het voor die? Ja, perfect. Perfect! Voor u is een prima wedstrijd West. En het belangrijkste in dat soort wedstrijden, een hele wichtige wedstrijd, want Manchester hier een gelijk spul genoeg, Basel moest winnen. Ja. En ja, het enige wat net was in zijn wedstrijd is dat hij beslist wordt door een fout van u. En dat is Geen enkele flater maken, Erwin? Oh, wij maken heus wel fouten. Maar neem er eens even niet in, die we letter op YouTube weer op vinden kunnen. Nee, die van mij net. Nee, die staan in hij gelukkig nog nooit maken. Nog nooit? Nee, net als assistent. Nee, hij is nooit een doelpunt goedkeurd of afkeurd bij vast lettercijfers van. Ik heb wel eens een doelpunt gehoord waarvan ik Brom zeg dat het boete spul weer. Ja, dat heb ik helaas ook mooi maken, maar dat gebeurt iedereen eens zo af en toe. Ja, wat gaat er dan door je hollen? Ja, dan kun je wel door de grond zakken. Ja? En, ja, dat binnen momenten, dat was gewoon net, dat was voorkomen. Maar ja, we maken er direct net van wat in. Iedereen maakt het fouten en het gebeurt iets af en toe eens. Ja, nou heeft Basel Manchester United die, maar wat wie nou die mooiste wedstrijd doet nota? Want ja, dus is echt op het hoogste niveau. Ja, dat binnen eigenlijk twee. Ik heb de Supercup finale die in Monaco in augustus tussen Barcelona en Porto. En ik heb Arune Simmer in Mexico de finale van het WK onder de Sontjen die van 104.000 mensen tussen Mexico en Uruguay. 104.000 mensen? Ja, in het bekende Azteca-stadion. Oeh, ja. Dus dat, en dat wie wel een hichtepunt? Ja, wie fantastisch. Maar er kan nog een hichtepunt bij komen zelfs. Ja, daar ben ik nog voor bezig. Ik hoop in het EK te gaan. Maar het team wat juist er in Basel weer. Dat is met Björn Kuipers. De eerste vereiste is dat Björn Kuipers als skietsruchter naar het EK gaat. En dan moet hij zijn team vormen. Ja, en het klikt wel tussen je? Ja, het klikt. Hier wil ik het met 3 assistenten en hij maar 2 meenemen. Dus als Björn Kuipers naar het EK gaat, dan is het vrijwel wist dat zo ik is. Ik hoop het. Ik hoop het. Ik hoop het ik voor die. Ja. Ja. We hellen je de tweede gast aan tafel en dat is Sjoukje de Jong. Sjoukje de Jong begint in 1994 met het fluitje. En hij zijn vregen wordt om internationaal als assistent skietsruchter onder de slag te gaan. Ze believert haar hoogtepunt op het EK 2001 werd ze de finale vlagje mee. Ek is ze de eerste vrouwelijke grensrechter in het betellen voetbal bij de maaien. Ze maakt de switch en wordt toch haatskietsruchter. In het vrouwjesvoetbal is ze nou international. Bij de maaien maakt ze fluitje onder de haatklasse. Skietsruchters binnen drokke baskets, want ik Sjoukje tot een soort. Ze is docent biologie en gymnastiek, docent bij het KVB, jouwt les in spelregelkennis en die hebben mij heidklaps op dit stuit een oude VW-bus op. Oh, wat een mooie VW-bus, maar dat is net die van die, denk ik, hè? Nee, deze net. Nee. Wie dat maar zo. Ja, wie dat maar samen. Ja. Maar waarom knap zo'n oude VW-bus op? Nou, om naar de Oekraïne straks? Ja, dat ken. Ja? Nou, ik denk net dat het kan, want dan ben ik nog aan het werk. Ja, He, dan dat nog slaagt voor de klas. jullie. Ja, ik denk net dat mijn baas dat goed vindt. Nee, maar daar heeft ze toch, ik wist er druk voor. Eigenlijk wel, ja. Ja, Ja. want als ik dit zou zeggen, dan denk ik van, hoe haast het vol lesje aan en dan ik nog skietsruchterie. Ja. Ja. Goede balans zie je. De tijd goed indelen, goed plannen. Ja. Nou, wie is skietsruchter in het betellenvoetbal? Hè? Daar is de Jupiler League. Assistenten. Assistent, Ja. sorry. Heeft een aantal wedstrijden vlaggen. Hoeveel heeft er die in?
2. En Ja. toen? Toen kreeg ik op een training een schurk in mijn hamstring. En dat herstelde heel erg langzaam. En dan moet je op een gegeven moment wel wat testen rennen en dat lukt dan net. Conditioneel heeft er een achterstand. En dat is dat seizoen net lukt. En dan is Verdij een oor niet in. Ja, dat is flink balen dan. Dat wie toen flink balen, maar ik vind nou prima. Ja, wie is ook toen de eerste vrouwelijke assistent? Daarna net weer in kamer vol. Ja, ouder dan hier in ik denk dat het in april, mei, wie Nicolette Bakker bij Volendam als tweede. Ja. En die had het 2 wedstrijden volhouden. Nou, en, wat is het toch wat, Erwin? Ze kennen het gewoon net, die vrouw. Jawel. Ze kent het absoluut wel. Alleen nog, ik denk, en dat is dus nou ook maar Nicolette, het fysieke gedeelte. En zij ziet ook steeds wat meer blessures. En zij heeft het probleem dat ze u ze testen maar erin. Ja. Dus het is fysiek gewoon krek. Het is fysiek oors. Man en vrouw zitten fysiek natuurlijk oors in elkaar. Man heeft meer spiermassa dan vrouw. Ik meer longinhoud. Ja, en als dat op hetzelfde niveau presteren wordt, dan moest ik aan die eisen voldaan. Ja, maar niet getreurd, want er is nog fantastische... Natuurlijk. Want dat is het internationale vrouwliesvoetbal, dus ze is in de haatklasse. Ja. Dus wat is nou het grote verschil, behalve dat fysieke dan, tussen dat mannelijks en vrouwliesvoetbal? Om daar arbiter te wezen, zeg maar. Het mannelijksvoetbal is beter leesbaar. Er zit meer systeem in dan het vrouwliesvoetbal. Ik zie wel dat de ouderen 4 maar die Eredivisie vrouwen, dat vooruit gaat. Maar het is gewoon beter leesbaar en dat is voor mij een voordeel, want ik weet ongeveer wat hoe het speelt zich gaat. Zij is het. Ja. Nou, hoe het speelt zich gaat, dat vreet je weer. Ik even onder de tweede gast en dat is Minne Modderman. Minne Modderman had 23 jaar bij Friesland Campina werken en combineert dat met zijn hobby als skietzochter. Hij is rond 1990 6 jaar lang skietzochter in het betellen voetbal. Hij is nou met pensioen, maar dat zou hij net zeggen. Op dit tijd is hij namelijk skietzochterbegeleider bij Europa League en Champions League wedstrijden. Hij is mentor van de skietzochters Blom, Campus en Honig. Hij is ook bestuurslid KNVB Noord, had de portefeuille skietzochter, is vastzitter skietzochtercommissie Noord en vastzitter van de technische werkgroep Topklasse en Haarklasse. Ik als aan het erop besteden. Hè? Modderman? Ja, wat mag je minder zeggen? Minder, want dat is in het voetbal gewoon dat je moet horen al je bij de voornaam Kennel kan er altijd bij voornaam, dus dat was een beetje moeilijk, want dan ben ik de achternaam, ik was kwijt. Ja, nou, ik weet net als het druk is, dat zit ik met oude vrienden. Ik denk dat een hele hoop scheidsrechters gewoon de inborst hebben dat ze een hele hoop dingen doen, want het zijn individuele sporters. Ja. En van daaruit doen ze die dingen, denk ik. Ja. Nou steen je in 1990 voor het laatst zelf in het veld als skietsrechter. Dat klopt, ja. En nou begeleid je een man als Erwin. En nou, er waren de hele trits wat ik opneemt, net de minsten die jou begeleiden. Is er een groot verschil tussen toen Joost skietsrechter weer en de tijd van nou op de velden? Heel groot. En ik zal dat proberen in de persin nu te lezen. Ja. Dat is het moeilijkste altijd. De zoutje begint al te ja. Het grote verschil is dat in uw tijd weer er sprake van een hele camera of misschien 1 camera. Op het moment dat Erwin naar Basel gaat, staan er waarschijnlijk 20 camera's. Het komt uit alle hoeken en uit alle dingen wordt eigenlijk alles meegenomen. Vervolgens is het zo dat het spel voller sneller worden is. En dat hebben de meesten net in de gaten. En dan heb ik het dus echt over betaald voetbal. En met allemaal atleten die er binnen, die eigenlijk langzamerhand van strafschopgebied naar strafschopgebied minder dan 10 seconden nodig hebben. Even waarom gaan naar Real Madrid, Ajax, die goal, en dan heb ik het dus de uitwedstrijd van Ajax. Dan kan je zien dat hij in 8 seconden, maar over 3 of 4 uur schieten en dan komt de goal uit. Zo snel is dat snel gaat het. En dat is het grote verschil. Maar ik moet zeggen dat ik zocht naar de fysieke omstandigheden, de trainingsleer, dat niet alleen nog, maar ik de voedingsleer, alles wat erbij gaat. U scheidsrechters in het betalen voetbal en ik de assistent. Ja, dat ben ben profs of semi-profs. Ja. En die ben allemaal in topconditie. Ja. Nou, supersnel. Dat soort zaken. Overal camera's. Nou heb ik een geweldig voorbeeld. Je hebt al je net zien, hè? Juster, Ajax, Real Madrid. Nee. 2 doelpunten, akkeurd. Zullen we er even naar zien? Komt even in een flits zien. En je oordeel dan graag. Hier. Wordt het doelpunt akkeurd. Wat denkst? Komt hij weer? Kijk. Ja. Doe maar specialist. Ja. Erwin mag zeggen. Ja. Bij u, dit is het tweede hol, maar bij u is heel belangrijk van de positie. En ik zie al dat hij net helemaal op je lijn staat. Hij staat verkeerd.
Ja, en dat is al de eerste vereiste. Ja. Bij u is positie zo belangrijk. Ja. Als je een fractie uit lijn bent, dan neemt het al een verkeerde beslissing eigenlijk. Het tweede is dat op het moment van shitten, mag een foto nemen. Ja. En die foto die mag opslaan. En de vraag is, het hij hem goed opslaan? Het hem op Nou, het nee juiste dus, blijkbaar. Blijkbaar net. Dan heeft het nou ik, jongen. Ja. Nee, dit weer absoluut geen boete spul. Er gaan miljoenen voor Ajax verlen. Ja, en dat is op dit niveau, is dat Dat ken ik net, hè? Dus wat minder site, Sjoukje, de cameraregistratie en nou is dat met boetespul misschien alweer wat moeilijker als bij bijvoorbeeld een bal die het wolf net hoe de line is. Mat dat? Mat we dat waan? Ja, het is natuurlijk wel een spultje die meestal speel je en dan we natuurlijk fouten maken die eigenlijk net maken worden mooi. Maar ja, nee, dat vind ik iets te vier keer maar boetespul. Ik vind een doel, een camera op de doellijn. Ja, daar ken ik wat van dat nou gebeuren zal. Dat nou, haast met een WK, ja. wat ik. Maar nee, dat is het spul even stil deze mast en voor het spul. Het is met de praktische uitvoering van wanneer wel. Stel dat ik je boete spul, ik vlaggie, scheidsrechter fluit het. Kist daarna nog zeggen van, het weekend boetespul. Ja, moet ik eens verder. Ja, dat... Aan de andere kant, ik denk dat ik dat ook even inbrengen moet. Wij allebei een hoop internationale contact, maar als ik zag hoe uw assistenten binnen de KNVB en hoe die begeleid worden, hoe die ontwikkelen binnen Salastade, dan denk ik dat wij in Europees verband de meest professionele assistenten hebben. Wij hebben natuurlijk de Inias, we hebben de Jan Dalstra's en we zijn er samen mee bezig geweest. En het is een vakwoord en dat werd ik wat jaren, want we krijgen steeds meer mensen die in Nyon, dat lijkt in Zwitserland, bij de EVA lesjouwen vanuit Nederland. Ja, door Adriaan Inia. Ja. Maar San, assistent scheidsrechter, is hij nou dag? Ik denk dat hij voorlopig wel even op een zijspoor zit. Keihut is het dus. Ja, het is Is het bij het vrouwensvoetbal XA Hut? Dat internationaal wordt er XA? Nee, we hebben natuurlijk volle minder wedstrijden. Ik weet niet hoe vaak Erwin dit hier of fut is, maar ik ben ook 2 keer fut geweest. Ik ben in maart een week naar Malta geweest en in september naar Macedonië. En nee, dat is minder hut, maar daar ben ik minder scheidsrechters, ik minder wedstrijden. Ik zou even terug naar de WK met Australië. Ja? De laatste keer met die Hongaarse scheidsrechter. Dat is natuurlijk blamerend. Zo'n toernooi wel. Op zo'n toernooi. Dus die weer gauw thuis. Ja, dat mag dan niet. Maar letter net, in Australië. Ja, dat is de financieel zien, de Champions League bij de vrouwen is natuurlijk financieel heel overhaal. Maar om weer om te komen op die registratie enzovoort, de druk op de scheidsrechter in het internationale voetbal moet gigantisch wezen. Ik bij de vrouwen. Hoe ga je daarmee om? Ja, daar ben je in traind. Maar hoe? Ja, scheidsrechters hebben dus een mental coach. Daar heb ik gesprekken mee. Maar het is echt, ik denk dat wij een heel collegiaal scheidsrechterskorps hebben die elkaar daarin begeleiden, elkaar helpen. En Minne heeft daar een rol in? Ja, dat soort dingen? Minne absoluut. Minne is onder andere coach van Kevin Blom. Ja, dat is weer. Maar wat leer je ze dan? Wat... Nou, ik denk, en Erwin zei het terecht, het is de mentaliteit. En er zijn jongens die natuurlijk daarop geselecteerd worden. Hè? Ja, want wat is een goede... Wat het Sjoukje dat zij scheidsrechter wezen kan? Oh, Sjoukje die trekt zich in het veld nergens wat van aan. Dat leert gewoon bij Hadel en die gaat haar eigen gang. Die doet dat op basis van haar lichaamstaal. Die doet dat op basis van lichaamstaal is het allerbelangrijkste. Ja. En verstand van voetbal neem ik aan? Ja, uiteraard, maar nog stond ze er net. Hè? Dan fluit je net in de halfklasse en in de eerste klasse. Maar haar uitstraling dus. Ja, uitstraling ik. Maar, nou misschien pijnlijk, maar waarom is hij nou geen scheidsrechter? Waarom is hij assistent scheidsrechter? Want je hebt zelf til hem zijn. Ja, nou, Erwin, want ik heb Erwin een aantal jaren begeleiden mocht. Technisch de beste scheidsrechter van Nederland. Dat moet nou nog altijd zijn. Ja. Maar Erwin heeft ik wel iets van, dat postuur, en dat weet hij zelf ook. Dat postuur, wat word je ermee zeggen? Ja. Is hij te arrogant? Nee, nee. Dat is hij helemaal. Juist net? Juist net. Du bist te bescheiden, Hij is te bescheiden, ja. Dat met dogeloos. Ja. Dat heeft net. Nee, dat hier ik net. En daarom denk ik deze rol als assistent gewoon ondergeschikt onder scheidsrechter. Dat past gewoon beter bij mij. Ja, absoluut. Ja. We praten dadelijk verder. Komen dan ik hoe het amateurvoetbal te praten en hoe het tag gaat. Maar we hebben orensport in handen houden week. En dat zullen we in Vogelvlecht waarom.
Sinterklaas is weer richting Spanje. Maar wat had die man het zwier aan in Friesland? Oh, Piet. Dit. Goed zo, jongen. Alle pepernutten. Hij dacht het wel, maar u direct waan te kennen. Ja, dat is moeilijk te geloven. Ja, dat klinkt nog een beetje onwerkelijk. Nou, dat vond Sinterklaas zelfs ik wel. Hij zullen toch weer maar zijn witte skimmel redden matten. Ja, kennen er meer van mij. Lakkerst. Nou ja, dat jet toch, ik zag. Zij is het. En Harkema's boys, mat het werd waan zonder Hap. Ja, tik. Henk de Jong. Nou ja, dit weer een van de betere beslissingen van het bestuur de afgelopen tijd, had ik begrepen. En zijn opvolger is Robert Hedder, broer van Henk. En die werkt het weer bij Jervin. Het is heel mooi dat het zo snel, zo goed met die jongen gaat. Mooi wat het ik goed giet is Jorrit Bergsma. Tja, maar de hele ploeg trouwens. En hoe jit die ploeg ik alweer? Roelof? Bam! Ja, zeker. Sorry, ik kon het net goed jaren. Bam. Ja, zeker. En die bam woen van Sven Kramer, die het nog werkje had om verskate zaken. Nou, dat hangt er vanaf wat die de geestelijke aan tij is. Hij moet leren hoe hij accelereren moet natuurlijk. En hij moet een beetje uithoudingsvermogen krijgen. Ja, dat is het op dit moment gewoon net. Nee. Ja, kennen er meer van mij. Dat komt toch wel goed, Robert? Ja, ik had er een heel goed gevoel bij. Een heel goed gevoel bij. De nieuwe trainer van Harkema's Boys. We gaan verder over het scheidsrechterwezen. Want eigenlijk is de basisvraag die het misschien elke keer hem thuis wel stelt. Waarom word je scheidsrechter worden? Ja, bij mij net een bewuste keuze. Ik ben er een beetje inrollen. Ik wil altijd op voetbalveld. En op een gegeven moment komt er een bestuurslid van... Nou, dan kan ik wel een keer even op de eetjes fluitje. Nou, en zo is dat baltje begon te rollen bij mij. En ik vind het leuk. Ik vind het hartstikke leuk. Ja. Ja, voor mij eigenlijk een beetje hetzelfde. Totdat het op voetbalveld wist en ik ben dan eerst bij jeugd in Vlagge en het is het plezier wat erin heeft. Ja, en dan ga je verder. Ja, en wanneer kom je erachter dat je talent hebt? Ja, als je op een gegeven moment ga je voor de bond fluitje en dan krijg je maar op rapporten. een moment dat ontstiet. Dat ontstiet, ja. Dat op een gegeven moment dan wil je vregen van, nou, was ik voor de bond fluitje, dat was een cursus. Nou, goed en uitdacht, want toen voetbalde ik nog. En toch maar die knop terughaakt van ik in een fluitje voor de bond. En dan word je rapporteerd. Ja. En als die rapporten goed zijn, dan denk je van, goh, het gaat wel lekker, het gaat wel goed. En dan promoveer je een keer. En en voor die weer dat natuurlijk helemaal speciaal. Want je hebt toch een orenrol als vrouw, of net? Ja, in het begin werd ik net altijd serieus nam. Hoe doe dat dan? Nou, daar kwam die man wel achter. Ik vloot natuurlijk, ja, ik voetbal op sneus, dus ik vloot op sneus en begin gelijk bij de senioren. En dan kwam ik weer serieus bezig. Ik stond me altijd zien al warming up te doen, terwijl die man om een kwartier te zien. Dus die dan check je er ook. Dan check je er ook en zo, nou, maar even omklaaien. Maar in het begin met Famke, wat me je nou en wat zou u nou vertellen. En, maar ja, als er een goed gewoon die wedstrijd fluit is. Dan krijgen ze wel respect. Dan krijgen ze wel respect. Ja. Maar respect is net vanzelfsprekend in het voetbal. Nee, ik denk dat dat nog wel een probleem is. Ja, dus zullen we er eventjes met Anne 18 op praten. Mike Anne, zei ze? Ja? Want je bent een scheidsrechter in het amateurvoetbal. Tot welke klasse fluit je jou? Vierde, tweede en tweede klas. Vierde, tweede en tweede klasse. En om er even bij te zeggen, we hebben een beetje een lichamelijke behinding. Een beetje meer is eigenlijk. Nou, je hebt een behoorlijke lichamelijke behinding. Hoe wordt daarop gereageerd op die amateurvelden? De spelers wordt algemeen met respect. En er komt wel eens iemand die vraagt naar. Nou, dan vertel ik met een kwart wat er gebeurd is. Dan krijg ik wat algemeen respect. Maar het publiek dat reageert soms bij de beesten nog maar aan. Wat zeggen ze dan bij het liefst? Nou, dan maak ik een gemotoriseerde rolstoel, ga krukken met vierden en alles. En wat doe je dan? Nou, heel vaak jerk het zelf net. Het is meer dat het op komt via mijn vrienden, kennissen, familie. Die zeggen, bij van listen we uitschillen. Ja. Het spijt me. Ik ben sabot met die wedstrijd bezig, dan jerk het vaakst net. Nee, je jerkt het zelf haast net. Nee, maar het is wel heel erg jammer. Mijn eigen vrouw die wilde niet met mij naar die wedstrijd in gaan, want ze zei ze hoorden de schillen en altijd commentaren met dit en met dat. En ging er wel mooi alleen. Ja. Wordt dat nou slimmer of wordt het... Nee, het wordt de laatste tijden, dan valt het wat daar.
Ja? Maar ik hier is alles jeder aandacht aan jong. En dat hij een hulpprogramma moet mij krijgen. Ja, dus dat mensen het dan weten dat het je zeer doet, zeg maar, dan houden ze er meer rekken mee. Ja. Maar, want nou ja, ik breng het direct wel even om naar tafel, maar wat denk je zelf? Is het makkelijker uit zijn het fysieke en de druk om professioneel voetbal te arbitreren of in het amateurvoetbal? Wat denk je? Wij denken van amateurs, maar die jongens hebben wel zo'n enorme druk op hun staan. Ja, dus je hebt toch jouw amateurvoetbal? Ja, toch wel. Nou, laten we even wat zien, Achtjen. We hebben zelf eens een rie gemaakt hoe de zonde klasse. En hoe het er om een tag in kan, dat is een skoflien, maar hoe het er om een tag in kan als het misgiet. Helemaal goal. Watje, hou de bal even weg. Dat zei je toen net weg. Hast je me begrepen? Dat zei je net weg. Wat? Ja. Domme nou, scheids. Kom maar. Nou, waar je vloeken. Wat voel je van zijn kiesrachter? Min. Min? Ja, maar dat vind ik altijd. Ja, deze vindt alle scheidsrechters min. Maar nog even waarom bij Achtjen. Het taalgebruik van spelers, ik zei, los van hoe je fysiek denken. Hoe gaat dat? Dat is helemaal. Er is niks in abnormaals aan. Ik wil volkomen respecteerd de regels. Ja. En als ze dat net doen, dan gaan ze jij van verruwing in het voetbal? Ja, ik kan er geen les mee. Nee. Maar wat we er nog zien laten, dat is nog meer onder de kelder. Leger, hè? En daar gaat het op het algemeen nog een beetje roer. En waar weet je er vaak onkunde bij. Ja. Ja, laten we nog eens even een stukje zien. Dat is een keer verbaal geweld, maar dat gebeurde er weer oren dingen. Die beste man die zei, ik shun ik. Hij schudt de bal aan. Nou, die man die werd finaal onder de grond geplaatst. Ja, die klasse gewoon en Dick stoot veel en die zei dat het een dikke overtreding is. Ik zei, ze komen bij ze van de grond. Veel te sky hut en de bal doet een stuit en ja. Zo'n ongelooflijke botsing en dan iedere keer met de schuld van ja, ik vind het verschrikkelijk. Ja, de scheidsrechter krijgt altijd de schuld. Is het zo? Nou, ja. Hoe het algemeen wel, maar ik zit dan echt veel vaak in jongens, je krijgt een scheidsrechter op je eigen niveau, jongens. Ja, nou zei je het dan ik. Achtjen, bedankt voor je verhaal. Is het, hoe zit dat maar? Hè? Achtjen zei van Jim heeft gigantische druk. Maar persoonlijk denk ik dat het amateurvoetbal fluit en hoe leger het wordt, hoe moeilijker het wordt. Of schukt dat nou helemaal verkeerd? Nee, dat is zo. Dat is zo. Alleen ik denk dat we praten eigenlijk bij herhaling steeds weer over de toename van verruwing. En ik denk dat dat wel wat mij valt. Wat er aan de hand is, dat we natuurlijk nog beschikken over zoveel nieuwe sociale media. Dat als er maar iets gebeurt op het veld, en dat kan mijn mobieltje, dan wordt het even op internet en alles wordt uitvergroot. Ja. Merk je hem dat ik? In uw stiet, wie dat er net zegt? Merk je hem dat ik? Ik merk persoonlijk net zo volop van die verruwing. Maar jij is het? De skelderijtje mij? Ja, en van de oorde scheidsrechters, dat... Want dat is het wat we altijd jaren. Ja, dat is wat al dit juist. Maar hoe vaak gebeurt dat in een weekend en hoe vaak gaat het gewoon goed? Dus ja, persoonlijk maak ik het net zo vaak mee. En ik jij dat eerlijk zijn, ik net zo vaak. Nee. 3000 wedstrijden, elk weekend, Noord, 3000 wedstrijden. En ja, daar gebeurt wat. En dat wordt natuurlijk uitvergroot. En dat is terecht dat de media dat weten dat voorop staat. Ja. Maar ja, als het gebeurt, dan wordt het zo in kranten, dan wordt het zo... En natuurlijk YouTube... Vind je dat dat hoe dreun wordt in de media? Nee, ik vind dat het media het recht heeft om dat te signaleren. Ja. Maar waar het om gaat is dat als er 3000 wedstrijden binnen en dat er één incident is, dat natuurlijk naar voren hellen wordt. Ja, nou, en dat daarmee vaak toch het hele gebeuren een negatief stempel krijgt. Maar als ik zocht, en dit hier hebben we nou een nieuw excessenbeleid ontwikkelen, dat de straffen, en nogmaals, ik ben heel erg gelukkig dat ik nog steeds scheidsrechterbaas in Noord ben. Ja. Want we hebben 3 excessen aan en als ik mijn collega's tref in Zeist, en we praten over West 1 en West 2, die ben al boven de 74. Ja. Ja? Dus dat is een groot verschil. Dat is een groot verschil. Erwin, ooit last van bedreigings of... Nee, van bedreigings net. Nee. Skellerij?
Ja, skellerij dat juist wel eens, met name als assistent natuurlijk langs de kant, dus is het publiek vrij dicht achter die en dan binnen best meesten die wel wat roepen en echt soms wel kwetsend. Dingen zeggen. Ja, gewoon om die van uit te brengen, hè, die te beïnvloeden. En op het moment dat ze grip op die krijgen, dan laat die focus niet meer op een spultje. Ja, ik is fouten maken. Ja, dat vinden zij mooi. Ja. En wat doe je wat ze er bij doen? Ja, ze durven net zo vol als je mij te zeggen. ik fluister de man. En voor een man is het misschien wat onnatuurlijk om een vrouw uit te schelden. Ja. Met eerlijk is die man, dat één keer die bal rolt, dan maakt het voor die man net uit dat er nou een man of een vrouw staat. Dan gaat het gewoon omdat er een scheidsrechter staat die dat kent. En die het resoluut is. En die het resoluut is, daar gaat het om. Dat is de regels Maar hanteert. ze hebben wel vaak wat meer respect. Dus Ik heb Sjoukje natuurlijk ook vaak fluitjes, jongen. En dan valt ze mij dwingt dat het aan. Ja, ze dwingt het aan. En B, man, horen hun dus wat in. Ja, nou, mooi zo. Een wedstrijd. Dus eigenlijk zijn we allemaal vrouwelijke scheidsrechters. Ja. Dan zitten we bij met de testen en de toetsen. Ja, dat is een mooie oproep voor de eind van deze uitzending. Want als je maar dat wordt Sjoukjes afvallen aan, die houdt elke keer een heel verhaal. Met 20 had ze dit hier bijeenkomsten voor verhaal is. Dus dat, nou, meer vrouwelijke scheidsrechters en Savisa meer scheidsrechters. Ik wil je hem bedanken. Het is alweer voorbij. We kunnen nog een uur erop laten. Maar het zit er net meer in. Tegen dank, succes met je carrières. Op het EK en doe ik internationaal. En Modderman begeleid ze naar de hemelta. Hè? Ja. Dit weer het Boppenslagcafé. Na je weekend ben we er weer. Man die vanzelfs weer een reguliere Boppenslag met Usderk. Voetbal van Snitswietswat en basketbal met Ares. Voor nu een heel nog vlogje om te wensen. Doeg!